vragen. Ja? Zijn jullie bekend hier? Ja. We kunnen Bokkenduinen een opstelterrein of zo. Moet ik daar dan linksaf of rechtsaf? Rechtdoor. Rechtdoor. Oké, super, dankjewel. Ja, alsjeblieft hè. Doei. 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 Dames en heren, goedemorgen. Deze sprinter rijdt naar Schiedam Centrum, Rotterdam Centraal en Dordrecht.
heeft dan een extra stop in verband met de uitgang. Dus dan Kijk! Andere kant, hè? Andere kant, hè? Bedankt hè.